Ik ben Iris, ik ben 18 jaar en ik wil graag later een eigen restaurant op Ameland hebben. Mijn weekend begint natuurlijk maandag, dan ben ik daar vrij en tientjes wijn straks kwallen in het Westcoast WTC Hotel. En meestal toonst die ook naar het eiland, dan toonstjes vreeds de stage erin en dan zaterdag ineens te werken. En dat doe ik eigenlijk het hele jaar terug. Ik sta daar in de keuken, ik sta daar in de bediening, ik sta achter de bar, ik ken er eigenlijk alles wel. Meestal in de horeca vind ik het heel leuk als ik bijvoorbeeld op tafel ga en ik merk dat ze Fries binnen. Vinden ze heel leuk dat ik in iets Fries ga terugpraten. Dat zorgt meestal wel voor een heel leuk gesprek met de gasten. Ik vind het een hele mooie en bijzondere taal, juist omdat net heel veel mensen het spreken. En ik merk ook wel dat mijn vrienden het heel leuk vinden dat ik het praat en dat die het meer willen leren of meer willen leren. Ik kom uit dezelfde buurt, wij doe Tingston een beetje hetzelfde, ja, gewoon een beetje nuchter denk ik. Mijn naam is Iris, ik ben stage op Ameland en doe de opleiding manager ondernemer horeca.